de toespraak van burgemeester Sikkel Helder. Mensen. Beste mensen. Graag geef ik u namens ons gemeentebestuur van harte welkom op deze nieuwjaarsbijeenkomst. Ik heb even overwogen om mijn nieuwjaarsboodschap dit jaar te twitteren. Ja. Maar omdat het mij ten stelste is afgeraden, spreek ik. Als ik dat niet had gedaan, had u ook een voordracht voor onze stadsdichter Michel van Huisteen moeten missen. Evenals het optreden, u hebt er al van gehoord, van onze fantastische Assen Big Band, One to Speak. In uw persoonlijk leven was er het afgelopen jaar vreugde en leed. Bij leed is het goed om te weten dat u niet alleen bent, maar kunt rekenen op steun uit uw omgeving. Geef u op uw beurt die steun ook. Zorgzaamheid voor elkaar maakt de maatschappij tot samenleving de laatste periode voor een zware kost geplaatst. Door reisbezuinigingen moest onze gemeente een fors bezuinigingspakket tot en met 2014 realiseren. Niet bezuinigen is altijd leuker dan wel bezuinigen. Maar we zijn er geslaagd, maar ik zocht dus om 4 uur op de gemeente werf. Het had de hele avond en nacht gesneeuwd. In de kantine kwamen bestuurders van de veeg- en strooivoertuigen bij elkaar. Een korte pauze en daar gingen ze weer. Ik heb een van de routes van ruim 2 uur meegewerkt. Ik heb ontzettend veel bewondering voor het werk dat onze mensen onder die omstandigheden leveren. En natuurlijk, verreweg het merendeel van onze inwoners waardeert die inspanning ook. Maar sommige ongenuanceerde reacties op het strooibeleid van mensen die allemaal precies weten hoe het wel moet, zijn buitengewoon super voor onze mensen die zich vele slagen in rond te werken. Hetzelfde geldt voor die enkele afnemer van gratis gemeentelijk zout, die meent in gefrustreerde en soms zelfs agressieve bewoordingen opmerkingen over kwaliteit of hoeveelheid te moeten maken. Zout moet er even opzetten en gelukkig 2011 mensen. 2010 in stukken van. Er was niet veel voor nodig. Een karbietkanon, een knallende kurk en een fractie van een seconde. Kaboom! En het was gedaan in 2010. Zonde zeg, want dat was zo mooi. Ik hoorde een schreeuw om verlies aan kunst en cultuur. Doe mij maar een moment van stilte.